Ik ben Monique, coördinator van dierenopvangcentrum Spijkenisse. En we maken hier elke week het item van Dier van de Week. We hebben hier gemiddeld een hond of 20 en ongeveer 40 katten zitten. Waardoor er altijd keuze is om er eentje Dier van de Week te maken. Daar zijn we weer, Dier van de Week. Als Jeroen maat niet doet, hebben we nog een leuke kruimeldief. En dat is onze dokter Rossi. Rossi is bij ons gekomen omdat de eigenaresse in de zorg terecht kwam. En uiteindelijk is hij afgestaan omdat zij de zorg voor de hond niet meer op zich kan nemen. Rossi heeft wel wat probleempjes. Hij heeft last van epilepsie. Dus daar heeft hij medicatie voor. En zoals je ziet, hij is wat kalig, dus hij kan wat allergische reacties hebben. Bij de vorige eigenaar kreeg hij vers vlees en verschillende brokken. Bij ons doet hij het goed op de brokken en hij krijgt wat vlees. Hij is al heel erg opgeknapt, maar ja, hij heeft natuurlijk epilepsie. Hij is ook doof, hij is 9 jaar. En hij houdt niet van andere honden. Hij heeft in het verleden wel bij een teefje gewoond. Dus stel dat je een teefje hebt, dan kunnen we natuurlijk wel een kennismaking doen. Maar het is vooral in huis is het een actief mannetje. Buiten, eventjes wandelen, maar ook geen uren. Waarschijnlijk is dat nooit met hem gebeurd. Dus zijn lijfje is daar nog niet aan toe. Maar als je een oudere kruimeldief zoekt en je vindt het niet erg dat hij je niet hoort, je wil hem aan het pleintje houden, kom dan op bezoek bij ons.